mensen hier op zo'n mooie zaterdagmiddag komen nadenken over democratie. Vooral mensen die, zoals ik zo kan zien, aan het begin van hun loopbaan zijn of aan het einde van hun studies, dus die eigenlijk wel heel wat eigen, zou ik zeggen, belangen na te streven hebben en toch tijd maken voor een reflectie over democratie. Dat is in zekere zin indrukwekkend. En ik ben ook onder de indruk, zal ik zeggen, van het programma. Habermas wordt in beide vorige spreekbeurten of lezingen vermeld. Dus het zou leuk zijn als ik een mooie synthese kan geven, maar die pretentie heb ik niet. Ik ga gewoon het werk van Habermas kort presenteren, een aantal cruciale termen en inzichten presenteren. En waarom Habermas past bij het eerste praatje, is dat hij misschien wel de laatste Duitse filosoof is. We kunnen daar ook nog over discussiëren, maar wat jongere Duitse filosofen op dit moment zijn Engelstalige filosofen die soms aan Duitse universiteiten werken. Maar hij is al de laatste Duitse filosoof die ook in die traditie behoort. Het past ook bij het andere praatje, omdat Habermas juist vertrekt van de idee dat een louter economische benadering van de samenleving en van de democratie, dat die problematisch is. Ik zal dat verder proberen uit te leggen. Dus zoals ik zei, ik ga proberen een aantal ideeën van Habermas uiteenzetten. En ik zal eindigen met de vraag te stellen, wat toont dat nu over de samenleving zoals we vandaag bestaan? Wat toont dat nu, wat laat dat zien over politieke gebeurtenissen op dit moment? En ook, wat laat Habermas niet zien? Wat kan Habermas niet meer goed begrijpen? Dus ik spreek over het perspectief van Habermas. Zoals u weet, een perspectief toont bepaalde dingen, maar een perspectief verhult ook bepaalde dingen. Als je naar links kijkt, zie je niet wat er rechts gebeurt en vice versa. Dus dat is wat ik probeer te doen. Misschien even kort. Ik ben niet zo iemand die biografieën belangrijk vindt, maar het is belangrijk om in het leven van Habermas een aantal politieke data's te vermelden, omdat die meteen ook een aantal grote uitgangspunten, inspiratiebronnen van Habermas' ideeën duidelijk maken. Eerste belangrijke datum is, en we hebben er juist daar vaak over gehoord, hij is geboren in 1929. Dat wil zeggen, hij is 15, 16 op het einde van de Tweede Wereldoorlog. Hij heeft eigenlijk nog zelf, op het einde heeft het regime jongens van 16, 17 jaar gemobiliseerd om de laatste strijd te voeren. Habermas is op dat moment ook gemobiliseerd. Het is onwaarschijnlijk dat hij zelf actie heeft gevoerd, maar je kan begrijpen als je 15, 16 bent en die kans bestaat dat dat indruk maakt. Hij zegt zelf, beschrijft hoe hij na de oorlog als enige in zijn omgeving, wat ook al toen het tekend is, aan de radio gekluisterd was als de processen van Nuremberg worden uitgezonden door de geallieerden. En dus dat tekent hem, en dat, in die zin is hij zeer Duits in het verhaal dat we er juist hebben gehoord, de tegenstelling tussen totalitarisme, nazisme en democratie is een persoonlijk uitgangspunt dat voor hem cruciaal is. Een tweede belangrijke datum is wanneer hij gestudeerd heeft, assistent wordt van Adorno. Adorno is met Horkheimer, dat zijn de twee grote namen van wat gekend is bij filosofen als de Frankfurter Schule, de kritische theorie, het neomarxisme. Wat daar belangrijk voor is, of wat daaruit belangrijk is, is dat in het kritische theorie kritiek immanente kritiek moet zijn. Je kan natuurlijk kritiek op de samenleving geven op basis van je religieuze overtuiging. Ik vind het is niet in overeenstemming met wat God wil. Of ik zou kunnen zeggen, er is te weinig filosofie in de samenleving. Dat is interessante kritiek, maar eigenlijk zegt dat weinig. Kritiek moet zich beroepen op iets, op normen die je in de samenleving kan aantonen. Misschien nog straffer, je moet bij je kritiek beroep doen op krachten in de samenleving die die normen of die kritiek vertegenwoordigen. Het uitgangspunt is hier Marx' kritiek op het utopisch socialisme. En Marx zegt, je moet niet zomaar utopieën creëren. Nee, je moet de maatschappij wetenschappelijk analyseren. En Marx beweert natuurlijk dat hij dat deed. En hij beweert ook dat zijn kritiek eigenlijk een uitdrukking was van de standpunt of de rol, zou je kunnen zeggen, van het proletariaat. Dus kritiek moet immanent zijn, moet aantonen dat de samenleving iets wil, iets verlangt, maar dat de realiteit niet helemaal aan die eisen, aan die normen, aan die verlangens beantwoordt. En dan de laatste twee data zijn de data van de publicatie van Habermas' belangrijkste werk, de theorie des communicatieven handelens, waarin hij, dat ga ik kort samenvatten,
probeert uit te leggen, wat betekent het nu om in een moderne samenleving te leven? Wat is een samenleving die modern is in tegenstelling met een niet-moderne samenleving, laten we zeggen, voor 1700? En 1993, Facticitate und Geltung, waarin hij zijn analyse van de democratie presenteert. Belangrijk is, om dat nog even samen te vatten, die twee data, 1989-1991, de val van de muur. Dus we moeten erkennen dat Habermas een denker is van de Koude Oorlog. Dus er zijn nog een aantal interessante teksten van de jaren, late jaren 90, 2000. We hebben de naam van het verfassingspatriotismus vermeld. Dat is vooral een term die hij lanceert in de late jaren 90. Daar ga ik het, jammer genoeg had ik het geweten, had ik het anders opgevat, ga ik het weinig over hebben. Maar we kunnen in de discussie het daar zeker nog over hebben. Maar de ideeën van Habermas zijn ideeën die tot stand zijn gekomen in de tegenstelling, de strijd tussen westerse democratie en totalitarisme, het zij het nazisme, het zij het communisme van de Sovjet-Unie. En ik heb uitgelegd, een kritiek, een analyse die kritisch is van de samenleving, moet vertrekken van hoe de samenleving in elkaar zit. Hij moet proberen beroep te doen op dingen die in de samenleving aanwezig zijn, op normen die in de samenleving aanwezig zijn. Dus in die theorie van het cognitief handelen, wanneer hij probeert te beschrijven hoe onze samenleving in elkaar zit, vertrekt hij van een analyse die hopelijk erkenbaar is. En ik geef toe, een abstracte analyse, hopelijk kunnen we op het einde en in de discussie dat een beetje concreter maken. Dus, stel, ik wil bepaald gedrag bij iemand anders opwekken. Ik wil dat zijn gedrag in overeenstemming is wat ik wens. Maar hoe kunnen we dat vaak doen? Hoe doen we dat vaak? Door met elkaar te praten. Door iets te zeggen. Bijvoorbeeld door een bevel te geven. Ik geef een stom voorbeeld om het eenvoudig te houden. Betaal me een biertje. Wel, Habermas zegt, als je zo'n taalhandeling stelt, als je zoiets zegt, dan doe je eigenlijk drie claims. Je claimt dat wat je zegt juist terecht is. Wat zijn die claims? Wel, je kan het eigenlijk het beste begrijpen als je ziet hoe we op zo'n uitspraak met nee kunnen antwoorden. Als ik tegen iemand van jullie zeg, betaal me een biertje, wel, je zou kunnen antwoorden, hier is geen bier. Dus je betwijfelt de waarheid of de veronderstellingen die te maken hebben met waarheid van mijn bevel, van mijn bevel. Er is geen bier, dus kan je mij geen bier betalen. Dus we hebben een claim, als ik zoiets beveel, hebben we een claim op feitelijke waarheid. Wat ik zeg, klopt. En we zouden hier kosten-baat-analyse bijvoorbeeld kunnen betrekken. Ik zal het straks verder uitleggen. Maar natuurlijk, als ik tegen iemand van jullie zeg, betaal me een biertje, we hebben elkaar nog nooit, of de meeste van jullie hebben het nooit eerder gezegd, die zouden kunnen zeggen, waar haalt u dat? Waarom zou ik u betalen? Want de woorden die betwisten de morele juiste van mijn bevel. En een derde mogelijkheid is dat je de oprechtheid van dat bevel betwijfelt. U wil helemaal geen bier drinken, maar u wil alleen maar indruk maken of stoer doen en nog meer bier drinken. Of u wilt alleen maar tonen hoe u mij kunt rondcommanderen en bent niet echt geïnteresseerd in bier. Dus elke taalhandeling, ik heb het u nu met een bevel geformuleerd, is een pretentie, een claim, een waarheidsaanspraak in het, die hij zegt, op waarheid, moreel juistheid en op oprechtheid en dergelijke dingen meer. Nu, ik heb het proberen uit te leggen door te zeggen, of door te zeggen wat er gebeurt als we, of waarom we zo'n claim afwijzen. Maar natuurlijk, in de meeste gevallen, als ik zou vragen, kan iemand de deur sluiten van de tocht? Ik denk niet dat iemand van jullie bezwaar zou hebben om dat uit te voeren. Meestal gaan we akkoord reageren met ja. En als het niet het geval is, zoals in het eerste voorbeeld, dan kan het zijn natuurlijk dat we een discussie beginnen. Ik zeg, betaal me een biertje. Iemand vraagt, waarom? Ja, ik ben je baas. Ja, en zeg je, ja, maar we zijn hier niet op het werk. Buiten de werksfeer speelt dat geen rol dat u de baas bent. Dan antwoord ik, ah ja, dat is waar. Maar vergeet niet, vorige week heb ik jou betaald. En dan zeg je, oké, dat is waar, dat was ik even uit het oog verloren. Dus nu is het mijn beurt om te betalen. Dus we hebben een taalhandeling die claims maakt die kunnen geweigerd worden, geaccepteerd worden, die eventueel in een discussie kunnen worden onderbouwd en dan uiteindelijk leidt de discussie opnieuw, idealiter, in ideale omstandigheden, tot overeenstemming. Dus dat is een vorm van handelen waarbij mensen elkaars gedrag of het gedrag kunnen overeenstemmen op basis van taal, over wat Habermas noemt communicatief handelen, communicatieve interactie, en die dus
cruciaal gebaseerd is op het met elkaar overeenstemmen, met elkaar overeenstemming bereiken. En dat vereist natuurlijk communicatieve rationaliteit in de zin van dat je moet kunnen overwegen, zijn de argumenten die de ander presenteert goede argumenten, en als je overtuigd bent door de argumenten, dat je ook doet waarvan je datgene wat je overtuigd bent. Als je accepteert dat ik het recht heb om jou te vragen een biertje te betalen, dat je dan ook echt je portemonnee bovenhaalt. Dat is dat communicatieve rationaliteit. Oké, dit is nu op een heel eenvoudig, zou ik zeggen, persoonlijk niveau, maar je kan dat eigenlijk uitvergroten naar de samenleving. Wanneer, ik zeg niet maar, een regering bevelen geeft. Wanneer ik in een economische situatie een werkgever bevelen geeft. Nu, als dat soort van taalhandelingen en de argumenten die gebruikt worden om daarover overeenstemming te bereiken in een discussie worden betrokken en bepaalde argumenten pro of tegen worden verworpen, dan blijven die eigenlijk in het vervolg ook buiten de beschouwing. Als ik weet dat ik bij jou niet moet afkomen met het argument ik ben de baas buiten de werksfeer, ga je dat de volgende keer natuurlijk niet meer als argument aanhalen. Dus in die zin, ook als dat op een macroniveau gebeurt, krijg je langzamerhand een steeds rationelere samenleving. De argumenten die gebruikt worden, zijn meer rationeel. En dat noemt Habermas rationalisering van de leefwereld. Laten we zeggen, rationalisering van de cultuur, van de politiek, van de moraal. Vroeger beroep ik mij op de Bijbel. Dat werkt niet meer. Dus moeten we andere argumenten gebruiken om te zeggen dat een bepaald moreel gebod juist is. Of beroep ik mij vroeger op het feit dat ik de macht heb gekregen bij de gratie gods. Dat werkt natuurlijk ook niet meer. Dus moet je andere argumenten gebruiken waarom anderen je zouden gehoorzamen als je een politieke machthebber bent. Oké. Dus dat is een manier waarop we met elkaar kunnen, of ons handelen op elkaar kunnen afstemmen. Maar we hebben het er juist gezien, we streven hier naar unanimiteit, naar overeenstemming. We hebben gezien, unanimiteit heeft grote beslissingskosten. Als ik het goed begrepen heb, is dat de term. Dat betekent, en dat weten we allemaal uit ervaring, om met mensen samen een feest te organiseren. En we hebben het ook gezien, hoe meer je bent, hoe moeilijker het is om overeenstemming te bereiken. Als we alleen op die manier met elkaar zouden kunnen samenleven, hadden we nooit een complex, zegt Habermas, een complexe samenleving kunnen organiseren zoals de samenleving waarin we leven. Dus hebben we naast die, zou ik zeggen, communicatieve interacties ook een andere manier gevonden om te kunnen overeenstemming te bereiken. Namelijk, als je zegt, als je me niet betaalt of als je geen biertje betaalt, dan doe ik dit of ik dat. Als ik de baas ben, kan ik je straffen door te zeggen, dan mag jij alle rotte jobjes doen de volgende maand. Of omgekeerd, als je me wel betaalt, dan zorg ik ervoor dat jij alle leuke klusjes mag doen. Dus belonen en straffen is een manier waarop we ook andere mensen kunnen doen wat we graag doen. Wat we graag zouden hebben dat ze doen. Dus wat we doen dan beroep, zou je kunnen zeggen, op wat we noemen de kosten-batenanalyse door de personen ter plaatse. En dus eigenlijk bekijken we de mensen als een wezen dat louter instrumenteel handelt, dat nakijkt welke baten heb ik of welke kosten zijn er, welke baten zijn er om te doen wat de ander mij vraagt. En dus met andere woorden, we doen beroep op het vermogen van mensen om instrumenteel rationeel te zijn, om heel goed te weten wat hun doel is en welke middelen ze willen bereiken om dat doel te bereiken. En het belangrijke is dat als je vergelijkt wat links staat met wat rechts staat, het rechts staat voor jullie en wat links staat, dat instrumentele handelen een ongelooflijke beperking is van de mogelijkheden die we in het spreken hebben. Terwijl we in het spreken, in het communicatief handelen, de vraag moeten stellen, is wat de ander zegt, is dat wel mogelijk? Of is dat wel juist? Kan hij ons dat wel vragen? Of wil dat echt? Dat hoef ik mij allemaal niet af te vragen. De vraag die ik hier moet stellen is, kan hij die belofte van beloning waarmaken of dat dreigement waarmaken. En als hij dat dreigement waarmaakt, is het voor mij de moeite om dat af te wenden door te doen wat hij vraagt. Dus je hebt een veel minder probleem, zou je kunnen zeggen, veel minder vragen die je moet beantwoorden. En dus die je kan, dus een beperking, zou je kunnen zeggen, van de vraag die je moet stellen. En dus ook een beperking van de rationaliteit die gevraagd wordt. Nu, opnieuw, ik heb het uitgelegd op basis van een persoonlijke interactie. Ik geef je een bevel en ik dreig je, als je het niet doet, dat je zal gestraft worden. Maar opnieuw, dat wordt, zegt Habermas, in de loop van de geschiedenis ontwikkeld in de vorm van systemen van
die instrumenteel rationaliteit, instrumenteel handelen mogelijk maken. Dus er komen eigenlijk ontzaglijk ingewikkelde, grote ketens van instrumenteel handelen. Bijvoorbeeld de markt en de staat. Als ik vanmorgen in de supermarkt een kiwi uit Nieuw-Zeeland zou kopen... Als je daar bedenkt welke ongelooflijke interacties daar allemaal moeten zijn plaatsgevonden om van de boer in Nieuw-Zeeland tot hier die kiwi te krijgen. Allemaal mensen waar ik niks van af weet, waar ik nooit mee gepraat heb. Maar dat werkt omdat er zoiets bestaat als een systeem dat de economie is, dat alleen maar beroep doet op de instrumentele rationaliteit van mensen. Die mensen die ieder hun eigen belang nastreven en daardoor... tot resultaten komt, zoals die kiwi die op mijn bord ligt. Hetzelfde geldt over de staat. Als je een ambtenaar bent, moet je niet afvragen, heeft mijn baas gelijk? Je doet wat de baas zegt of wat de overste zegt en dergelijke dingen meer. Belangrijk is, en dat ga ik straks verder uitleggen, dat, en Habermas doet hier een beroep op de systeemtheorie, die ga ik niet verder uitleggen, maar systeemtheorie bijvoorbeeld van Luhmann, dat een systeem eigenlijk een eigen logica heeft. En ik hoop dat ik niet te veel economische onzin uitkraam, maar we kennen dat uit het economisch systeem, uit de markt. De markt volgt haar eigen wetten, zou je kunnen zeggen, die natuurlijk de input krijgen van alle individuele handelingen van mensen op de markt, maar die niet natuurlijk onder de controle staan van de individuele kopers en verkopers. Nee, je hebt een systeemlogica die zich ontwikkelt, los van wat mensen, niet los in de zin van dat het geen causaal verband is, maar die niet bepaald worden door de individuele beslissingen, verlangens van mensen. Dus de moderne samenleving is het ontwikkelen van een rationele leefwereld waarin we een aantal waarden, normen, culturele verworvenheden hebben die het resultaat is van discussie en die daardoor steeds rationeler worden. Aan de ene kant, en de ontwikkeling van een systemen die zorgen voor interacties die niet meer gecontroleerd worden door individuen of door mensen. Dat is de moderne samenleving. En dat is volgens Habermas een mooie, een correcte, min of meer correcte, abstracte termen, beschrijving van onze samenleving en dus van de ontwikkeling van de moderne samenleving, laten we zeggen, vanaf 1500 tot wat we nu hebben. Okay. Nu, dat wordt dan eigenlijk doorgetrokken naar Habermas' ideaal van de democratie. En dat is op zich interessant. Het ideaal van de democratie, zoals ik al heb gezegd in het begin, moet eigenlijk beantwoorden aan de moderne samenleving waarin die democratie tot stand gekomen is. Dus we hebben nu te maken niet met personen, of zelfs niet met groepen in een discussie die met elkaar interageren, maar we hebben te maken met regels. En verontschuldig mij weer voor de zeer eenvoudige ideeën, de voorbeelden die ik gebruik, maar een regel, een norm die zegt betaal belastingen voor de musea. Dat is een soort van regel, zou je kunnen zeggen. Wel, eigenlijk is dat dezelfde soort logica die daar aan het werk is, die als met dat taalgebruik of die taalhandeling waar ik het er juist over had, tussen individuen. Een voorstel voor een norm of een regel, in casus van wet bijvoorbeeld, die stelt, zegt Habermas, verschillende kwesties aan de orde. Met andere woorden, die wet kan op verschillende terreinen, op verschillende domeinen bekritiseerd worden en eventueel afgewezen worden. En hier hebben we bijvoorbeeld pragmatische kwesties, dat is de oude idee van waarheid, kosten-baatanalyse. Is het wel zinvol om die belasting te heffen? We hebben dat gezien in Vlaanderen of in België. We hebben een belasting ingevoerd onlangs die meer heeft gekost dan ze opbracht. Dat is een pragmatische kwestie van efficiëntie of dergelijke meer. Morele kwesties. Is het eigenlijk wel verantwoord? Is het wel moreel juist om belastingen te heffen? Of is het wel verantwoord om belasting te heffen aan alle burgers als niet iedereen naar een museum gaat? Of ethische kwesties. En dat is een beetje complexer. Ethische kwesties hebben te maken met, zoals we hebben gezegd, de identiteit. Bijvoorbeeld de identiteit van de samenleving waar de democratie betrekking heeft. Dus bijvoorbeeld, misschien moeten wij zeggen, belastingen betalen voor musea. Nee, want wij Vlamingen zijn cultuurbarbaren. We gaan niet voor musea betalen. Dus die ethische kwesties die hebben te maken met de concrete geschiedenis en identiteit van de samenleving waar we over hebben, morele kwesties hebben te maken met meer universele belangen, laten we zeggen, van mensen in het algemeen. Okay. Maar dus, elke regel, elke norm die opgelegd zou kunnen worden, in politiek opgelegd worden, die stelt die kwesties. En het algemeen principe van de democratie is dat een
norm, regel alleen legitiem is, dat wil zeggen mag opgelegd worden, zou moeten gehoorzaamd worden als ze de instemming krijgt van betrokkenen. Natuurlijk, instemming in een rationele discussie, dat je niet wordt de instemming met een pistool tegen je hoofd, dat spreekt vanzelf. Maar dus, dat is voor Habermas het fundamentele ideaalprincipe natuurlijk van de democratie. De regels zouden de instemming moeten genieten van alle betrokkenen. Dus in die zin, democratie installeert het zelfbestuur na deliberatie, na beraadslaging, maar die rationeel is. En de mensenrechten, of de fundamentele bepalingen van de grondwet, die worden door Habermas geïnterpreteerd als een soort van spelregels, discussieregels van de discussie. Bijvoorbeeld, het feit dat we vrijheid van meningsuiting hebben, is eigenlijk een soort van discussieregel op maatschappelijk vlak, dat je om het even wat ter discussie kan stellen. Dat je om het even welk argument mag inbrengen in de discussie. Natuurlijk, het is niet louter een regel. Het is een regel die juridisch en meestal grondwettelijk verankerd is. Dat gaan we direct zien. Dat betekent dat de naleving ook kan afgedwongen worden. Okay. Maar dus, de samenleving is een ideaal gesproken, dat spreekt vanzelf. Een ideale democratie is een democratie die zichzelf bestuurt na rationele deliberatie, is een deliberatieve democratie. Dat woord is ook al gevallen. Nu kan je zeggen, dat is toch een ongelooflijk ideaal beeld. En dat is natuurlijk waar, dat zal Habermas niet ontkennen. Maar ik wou toch een concreet voorbeeld geven dat in mijn ogen benadert wat er eigenlijk gebeurt, wat bij Habermas beschreven wordt. Jammer genoeg is het al voor jullie waarschijnlijk al lang geleden. Dus het is ik weet eigenlijk niet wanneer de euthanasiewet precies is ingevoerd, jaren 90, paarsgroene regering. Hoe is het verlopen? Wel, de regering heeft gezegd, wij gaan ons daar niet mee bemoeien. Dat is een zaak voor het parlement. Wat is er dan gebeurd? Het parlement heeft eigenlijk allerlei hoorzittingen georganiseerd. Ik denk dat ongeveer iedereen die iets over euthanasie te vertellen had, in het parlement is geweest. Men heeft die mensen gehoord. Men is dan gaan discussiëren. Meerderheid en minderheid. De christendemocraten hebben meegediscussieerd. En op een bepaald moment heeft men dan is er een kloof of een splitsing gekomen. Dus christendemocraten hebben gezegd, ja, dat kunnen wij niet meer accepteren. En dan is de minderheid doorgegaan, heeft de euthanasiewet ingevoerd, zoals zij het vonden, dat het moest zijn. En dan heeft de christendemocratische partijen zijn dan tegengestemd. Okay, dus dat is nog niet helemaal het idee van de deliberatieve democratie, want op het einde heeft de meerderheid haar macht gebruikt om het op te leggen tegenover de minderheid. Maar de ontwikkeling van het proces heeft toch in belangrijke mate die logica van de deliberatieve democratie gevolgd. Misschien, daar kunnen we het ook nog even, zou ik je zeggen, hoe dat het probleem van klimaatverandering en de maatregelen uit de sfeer van wetenschappers en activisten langzamerhand op de politieke agenda is gekomen, zou je kunnen omschrijven, het is natuurlijk niet helemaal hetzelfde, het is niet zo abstract, als hoe dingen vanuit de samenleving worden geopperd, die in een bepaald politiek gremium, een politieke vergadering, een parlement, worden opgepikt, daar opnieuw worden bediscussieerd en daaruit komt een bepaalde beslissing die dan, zullen we zeggen, de politieke beslissing is. Nu, je ziet, mijn slide is maar aan één kant gevuld. In het vorige slide had ik gezegd, er zijn twee compartimenten. Wel, dat geldt ook voor de democratie. De democratie is volgens Habermas niet alleen iets waar we delibereren. Het gaat over regels. En die regels moeten uiteindelijk ook opgelegd worden, afgedwongen worden. Dus als er een beslissing gekomen is, moet naast het deliberatieve element, dat wil zeggen de deliberatieve long van de democratie, moet er eigenlijk ook nog een administratieve long komen, een administratieve compartiment die zorgt voor de afdwinging van wat beslist wordt. Opnieuw krijgen we dan belonen en straffen. Opnieuw doen we beroep op instrumentele rationaliteit. En er wordt macht gebruikt, administratieve macht gebruikt, om bepaalde beslissingen af te dwingen. En Habermas beschrijft dat eigenlijk, niet in detail, want het is een filosoof, een socioloog, dus dat is nogal abstract, maar hij beschrijft hoe dat in de samenleving ideeën kunnen reizen, op café, in publieke fora, in actiegroepen, die worden dan gedistilleerd, komen in het parlement, daaruit komt een besluit, het besluit van het parlement heeft, wat hij noemt, communicatieve macht, en die communicatieve macht die kan dan gebruikt worden om het staatsapparaat te dwingen om haar administratieve macht te gebruiken om die beslissingen af te dwingen.
Nu, het interessante is, en dat vind ik op zich interessant, deliberatie, heb ik gezegd, is niet alleen kostelijk, hè, kost veel tijd, kost veel inspanning, maar het is ook als burger, vraagt het constante vraag, ben ik akkoord met deze wet of niet? Het feit dat onze samenleving ook een samenleving is die natuurlijk via het recht dingen afdwingt, dat geeft een vorm van vrijheid, zegt Habermas. Hij noemt dat communicatieve vrijheid. Namelijk, ik hoef niet altijd de vraag te stellen, ben ik het eens met die wet of niet? Waarom hoef je dat niet de vraag te stellen? Omdat je natuurlijk, je moet toch gehoorzamen, anders word je gestraft, krijg je een boete, moet je naar de gevangenis. Dus het feit dat ons recht oplegt, creëert ook de mogelijkheid om een zekere afstandelijkheid te houden tegenover het politieke proces, tegenover de staat en dergelijke dingen meer. Je moet dan niet de vraag stellen, ben ik akkoord of ga ik akkoord of niet? Zorg maar dat je ongeveer de regeltjes volgt, dan ben je blij. Of dan ben je gerust. Nu, in elk geval, hè, dus consensus is de basis. Want ik heb er juist eigenlijk... Dus de consensus creëert communicatieve macht die moet de basis vormen voor het opleggen in de linkerkant hè, van door de absolutieve macht. Hetzelfde ook als ik daar sprak over die twee compartimenten in een moderne samenleving. De leefwereld met het cumulatief handelen en het systeem van het instrumenteel handelen. De basis is telkens de consensus wat we door discussie tot stand brengen. En het systeem, of hier de administratieve apparaat van de staat, moet eigenlijk volgen, moet eigenlijk de consensus van de discussie, of die uit de discussie komt, min of meer respecteren. Okay. Dus dat zijn de twee fundamentele ideeën van Habermas, analyses van Habermas, het zij van onze moderne samenleving, het zij van de democratie. En dus om eerst even te illustreren wat volgens mij de ongelooflijke verdienste van Habermas' theorie is, op het abstracte niveau waarover we spreken natuurlijk, is hij toont een belangrijke, zou ik zeggen, contradictie, probleem in onze moderne samenleving. Namelijk precies het feit, wat ik daar juist heb gezegd, dat de communicatieve rationaliteit, de leefwereld die rationeel is, de democratie, dat die eigenlijk de systemen van instrumentele rationaliteit zouden moeten, zou ik zeggen, althans aansturen of de grenzen daarvan vastleggen, maar dat dat niet echt gebeurt. Dus dat is wat Habermas noemt de kolonisatie van de leefwereld. In de loop van de geschiedenis, zegt hij, zijn die systemen zoals de markt en de staat zo gaan woekeren, want dat is het woord dat hij gebruikt, dat ze uiteindelijk de deliberatieve processen, het discussiëren onder burgers in de samenleving, beginnen te beheersen. En dat noemt hij natuurlijk met een geladen woord de kolonisatie van de leefwereld. Dus de leefwereld is datgene, de processen waarin we over onze samenleving discussiëren en besluiten trekken, die worden ingeperkt door het systeem, want een systeem, hebben we gezegd, volgt haar eigen logica. Dus dat is de kolonisatie van de leefwereld. Het systeem legt haar eigen logica aan de discussie, de deliberatie of de democratie op. En we kunnen alleen nog maar beslissen binnen de grenzen die het systeem zelf toelaat. Binnen wat we noemen, of wat hij noemt, de imperatieven die het systeem toelaat. En dat is niet iets wat heel abstract is. Dat hebben we sinds 2008 aan de lijve ondervonden natuurlijk. Want in de discussie over de economische crisis, waarover ging het met andere? Het ging precies over systeembanken. Ik vermoed niet dat iedereen de Habermas theorie daarbij in het achterhoofd had, of zelfs de systeemtheorie die daar... Maar het zijn banken die cruciaal zijn voor het systeem. En wat zei het systeem? Het interesseert mij niet hoe, maar red die banken. Dus de politieke beslissing, de discussie, ging niet meer, moeten we die banken redden? Nee. Als je ze niet zou redden, dan hebben we geen jobs, geen pensioenen meer en dergelijke dingen meer. Nee, de vraag was, hoe ga je ze redden? Dus dat is wat ik bedoel met haar eigen logica, of de logica van het systeem, wordt opgelegd aan de deliberatie. En dus, je kan eigenlijk alleen maar discussiëren binnen de grenzen die door het systeem worden opgelegd. En nu, ik vond in die economische crisis, was het zeer duidelijk, open en bloot, maar we kunnen vandaag, gisteren en eergisteren, of zelfs vanmorgen waarschijnlijk, hetzelfde probleem voorstellen. De normen over de vliegtuigen in Brussel.
De vraag is heel duidelijk, welke normen zouden we willen? Iedereen wil natuurlijk zo weinig mogelijk lawaai boven zijn hoofd. Hè. Als je mensen kent die daar wonen in de Brusselse rand, of de Brusselse kanaalzone, dat is niet leuk. Maar aan de andere kant is de conclusie, als je dat wil, dan komen er 60.000 banen in het gedrang. Opnieuw, de grens is niet, willen we lawaai of niet? De vraag is, welk lawaai kunnen we accepteren om die jobs te kunnen redden? Hè? Dus opnieuw, de grenzen zijn beperkt. Het systeem legt beperking op aan de deliberatie. Nu, het cruciale is, en dat opnieuw, en iets wat we kunnen zien hè, op verschillende plaatsen op dit moment in de wereld, het systeem van de markt of van de staat berust uiteindelijk op, hebben we gezegd, de consensus. Om het eenvoudig voorbeeld te nemen, en ik zal opnieuw hè, voor economen heel kort door de bocht spreken, maar we kunnen daar later over discussiëren. Een vrije markt berust uiteindelijk op een idee van privébezit, hè, privaatbezit. Op het burgerlijk recht zou je kunnen zeggen. Ja, en het burgerlijk recht heeft alleen maar overtuiging, of wordt gerespecteerd, in de mate dat mensen acceptabel vinden dat onze interacties via de regels van het burgerlijk recht worden georganiseerd. Als het systeem steeds meer grenzen legt aan de deliberatie, ondermijnt het eigenlijk haar eigen aanvaarding door de burgers van de samenleving, door de burgers in de samenleving. En dus dat is die interne contradictie waarop dat idee van een kolonisatie van de leefwereld eigenlijk wijst. De woekering van het systeem legt grenzen op aan de deliberatie, ondermijnt daardoor haar eigen legitimiteit, ondermijnt haar eigen fundamenten. En dat is natuurlijk iets wat we nu zien. Hè. We horen op dit moment, hè, om het nu het klassieke voor te nemen, hè, wat horen alle economen zeggen, als Trump zijn politieke programma, als een economisch programma echt zal uitvoeren, dan krijg je een economische recessie. Dat is, of toch, hè, op termijn. Dus dat is eigenlijk dezelfde idee. Het systeem dat haar eigen legitimiteit ondermijnt en daardoor een reactie uitlokt die problematisch kan zijn. Okay. Dus het systeem ondergraaft zijn eigen fundamenten. En dan, ik weet niet hoeveel tijd ik nog heb, nog 5 minuten. Wel, dan ga ik even een ander voorbeeldje van iets wat, ik kan misschien straks nog even, wat ik wil zeggen als een voorbeeldje van iets wat Habermas niet kan laten zien en ook weer iets dat misschien actueel is. Hè. De idee in een deliberatieve democratie is dat de regels in de samenleving, de wetten, eigenlijk het resultaat zijn van overeenstemming tussen alle burgers. Dat is het ideaal. Tuurlijk, in het begin ben ik misschien voorstander voor A. We hebben het voorbeeld gegeven aan uw 3 raadsheren. Je hebt een idee van wat een goede oplossing zou kunnen zijn, maar er is discussie. En discussie transformeert onze ideeën, onze opvattingen. Door de discussie wisselen we uit argumenten voor en tegen de verschillende opties. En in een alledaagse context merken we dat we dan tot de conclusie komen waarvan misschien waarvan geen van de 3 of geen een van de deelnemers hebben gedacht, of misschien wel, maar we zijn het aan eens. Dus dat heb je het idee dat als je deliberatief idee van democratie verdedigt, dat eigenlijk tot uiteindelijk ik mij volledig kan vinden in de besluiten die politiek worden genomen. Maar het gaat niet alleen over het feit dat je vertegenwoordigers hebt of geen vertegenwoordigers. Ik gebruik hier het woord representatie als een soort van containerbegrip voor een cruciaal element.